bal komt naar jou toe. Jij staat op het veld, want dan ben je 30, 40 of misschien nog wel ouder. En dan maak jij de beslissing en dan bepaal jij waar het groen komt. Hoe we omgaan met het klimaat, hoe we problemen in onze samenleving oplossen. De komende tijd werk je jongeren op verschillende plekken, like als Dokkum, maar ook het Impuls Column onder Minsker Challenge. Ze worden eigenlijk aan de hand van een uitdaging prikkelen om creatieve oplossingen te bedenken voor de toekomst, waar ze misschien later zelf mee aan de slag kunnen. Dit is een programma van de squalen dan en daar leveren wij een bijdrage als gemeente aan. Nou, dit kind na je inzichten, Jan, die we onze aanleiding jou om mee te nemen bijvoorbeeld naar de toekomst. Waarvan we denken van, dat weer wel een hele goede oplossing. En misschien is het dan ook haalbaar. De leerling zal haar dwaande houden met onderwerpen like als wenen, vrije tijd en werken. Een mooi project, nevens de squallen. We kunnen een fictieve opdracht bedenken, maar goed, dan ben je minder motiveerd. Als mijn leidinggevende zo zit een meisje een draaiboek voor een project die net plakje vindt, dan zoomen we dat ik ga. Dus het mooie van deze weken en van dit hele concept, de Minsker Challenge, is dat ze echt vanuit de opdrachtjouwers krijgen de opdracht. En vervolgens presenteren ze dat op vreed ik weer aan die opdrachtgever. Zodat we daar hopelijk echt wat mee kennen als Minskip. En hoe ga je hem tarien op dit project? In maart hebben we een enquête uitgezet onder de leerling. Hebben we deze projectweken aankondigen. Hebben we vragen van welke maatschappelijke thema's speel je er onder je. Hebben we heel veel mooie input voor gekregen. Echt heel divers. Die ene leerling wil graag bewegen. En zei dat er te weinig kansen binnen hier in de omgeving om boeten de schooltijden om te sporten. Oren die zeggen wij dat ze juist zorgen hebben over de natuur. Bang voor overstroming. Dat er te weinig groen is. Neem maar op. En dat betekent dat er werk aan de winkel is. Van die ideeën dat je ze dus nou om werken. Ze hebben nou in principe inschrijven op een thema. Ze krijgen van verschillende mensen van de gemeente of het kennislab en Stichting RMT krijgen ze nou input van hoe zit het er eigenlijk voor? Wat is het thema? Wat speelt er in de maatschappij? En dan worden ze echt uitdaagd. En dan hebben we de komende dagen om daar een idee voor te bedenken. De leerling zelf binnen ook enthousiast over het project. Ik vind het een heel leuk, maar ook wel een moeilijk project, omdat het een heel breed onderwerp is en volle ideeën naar van binnen. Doe ze dan op het thema sport, Loïc? Haast al concrete ideeën? Nou, we zitten een beetje te denken aan een fitnesspark, omdat er dan meer wordt sport. Ja, want je wil genoeg te doen voor de jeugd? Nou, net zo heel volle, dus we gaan meer voor een best wel groot sportpark. Het project draait eigenlijk een beetje om de toekomst heen, je toekomst, maar hoe just doen naar die toekomst? Ik denk dat we een hele mooie toekomst krijgen en vooral dat er volle vriendengroepen aan een mooie beeld binnen en in beweging komen.